Dit zijn de kijkhutten van het Natuurmuseum Dokkum. En dit zijn de grootste overdekte kijkhutten van Nederland, kunnen we wel stellen. En hier zijn verschillende biotopen in de omgeving Dokkum te bewonderen. Het is een Lieds museumke, het Natuurmuseum van Dokkum, maar wel smoek en er valt ik nog te zien. Maar het zilskielk dorst het waren sluiten matten, want dongerendiel wil er geen geld meer in steken. Die activiteiten binnen prima, die zijn hartstikke goed, die zijn educatief. Je moet ook realiseren dat er behoorlijk geïnvesteerd wordt in het gebouw, omdat het gebouw dus eigenlijk afskreun is, net optimaal klimaatbeheersing had. Ja, en dan maak je wel een afwaging maken, wat doe je? Bij het museum vinden ze het besluit heel spietig. Ze zitten krekt weer wat in de lift qua organisatie en ik bezieken zo'n tal. Ja, we zijn nu in juli, zitten we al op 16,500 bezoekers. Dus dan denk ik van ja, de berichten zijn positief. We hebben dit jaar meer scholen dan ooit. En dan denk ik, ja, dan zou het zo zonde zijn om juist nu te zeggen van we stoppen ermee. Intussen joggen we even verder. Want wat had het museum nog meer te bieden? Dit is onze grote expositieruimte en daar hebben we altijd de tijdelijke exposities van ons. En wat voor expositie is er nou? Nou, op het moment hebben we het over het Wilse Flappen. Toch is dat voor de gemeente geen argument. De kosten voor het pand binnen heeg en er binnen ik nog wel orenmogelijkheden, nevens de Graaf. We hebben daar een mooi plak voor, dat is de Bennenborkerij hier in Dokkum, de Anne Zijlsterhoeve. Die wordt rund door het Talent. Talent is heel positief om daar om mij over te denken. Die willen graag nabouwen. En wat zou het mooi wezen dat hun activiteiten daarin passen, zodat je een verbreding krijgt van de doelgroep die ze hebben, maar dat ook hun activiteiten ook onder een andere doelgroep komen. Of dat slaget is nog net duidelijk, maar voorlopig jouwt het museum nog geen beliers. Ze vieren actie. En ja, we hopen toch echt dat mensen daar wel hoor in geven. En dan maar hopen. Ja, zeker. Echt hopen om het tijd te keren. En voor alle duidelijkens, het museumke is dit hier nog gewoon hiepen. En als we deze recensie leeuwen maaien, is een visite zeker de moeite waard.